mannetjes die toch eventjes hun invloed hadden op het direct presteren. Dan heb ik het over problemen met het planetair in de achterbrug. Dan heb ik het over ontstekingsproblemen, wat ongrijpbaar, wat onvatbaar. We hebben het verhaal trouwens in de Rising Star besproken. Ontstekingsproblemen en dan uiteindelijk het mechanisch verhaal in Heuning. Maar als dit loopt, zoals het bedoeld is, als dit loopt waar het voor gebouwd is, dan is dit een must. Dan is dit geweldig. En dan is dit handen aan de oren en trillende afkleppen. Dit is zo mooi. En wij gaan kijken op de man die daarmee 3 keer eerste, 2 keer tweede en 1 keer dus stilvallen van de motor vanwege de ontstekingsproblemen in Putten. Of dat hij hier in zijn katzand hier een vervolg kan gaan geven.